Een tijd geleden had ik mijn Ducky One2 Mini 60% keyboard gekocht. Het is alweer zo ongeveer een jaartje geleden, denk ik. En ik dacht, weet je, het zit er weer op. Ik heb zin in een nieuw keyboard. Dus vandaag ga ik mijn allereerste custom keyboard maken. Ik heb veel video's gezien online over custom keyboard. Alle onderdelen zelf bepalen van je keyboard en dat allemaal in elkaar zetten. En dat gaan we vandaag ook doen. Voor de keycaps heb ik gekozen voor de World Tour Tokyo keycap set van Akko. Ik vind deze keycaps heel mooi, want het heeft een soort van Japanse stijl. En ik ben wel erg fan van Japan. Ik vond het mooie keycaps en goede kwaliteit keycaps. Het zijn keycaps, dat betekent dat de keycaps anders zitten op je keyboard. Bij deze keycap set krijg je nog wat extra keycaps erbij. En wat andere figuurtjes, zodat je zelf een beetje kan kiezen welke keycaps je doet op je keyboard. Voor de case heb ik gekozen voor de GK61XS aluminium toetsenbord. Ik wil zelf wel graag een aluminium toetsenbord, want aluminium is sowieso wat sterker en het zag er gewoon veel beter uit. Op mijn Ducky was gewoon van plastic, maar deze is helemaal van aluminium. De case is daarom ook best wel wat aan de zwaardere kant vergeleken met mijn Ducky natuurlijk. En ik vind hem heel nice eruit zien en ik ben er erg blij mee. Het is ook een hot sample keyboard, dat betekent dat je de switches er gewoon in en weer uit kan doen. Elke switch die er maar is, kan je erin doen. En als je ooit een switch wilt veranderen, kan je hem altijd erin doen. En dan een andere switch eruit doen. Het kan allemaal. Het is super fijn. En daarom wou ik ook dit toetsenbord die hot swappable was. Zodat ik altijd andere switches kan gebruiken als ik dat zou willen. Bij het toetsenbord zitten ook een keycap pooler en een switch pooler natuurlijk. Om je keycaps te veranderen. En of je switches te veranderen. Er zit ook een USB-C kabel bij die ook heel nice is gemaakt. En er zit ook nog bij een extra ding waardoor je 2 spatiebelgen kan doen in plaats van 1 op je keyboard als je dat zou willen. Wat ik ook nog gebruik is de GPL 205 Grade Zero Krytox Loop om natuurlijk de switches te loopen. En voor de switches gebruik ik de Salio V2 switches Tactile. 62 gram om mijn keyboard te maken. Alles wat ik gebruik in deze video voor mijn keyboard te maken staat ook in de beschrijving. Mocht je zelf ooit een eigen keyboard willen maken of iets dergelijks. Wat loop eigenlijk is. Loop moet je een soort zien als een soort van olie tussen de switches doen. En daardoor voelen de switches veel beter aan en maken ze ook een veel mooier geluid als je erop typt. Bij het loopen moest ik ook zelf, dit was ook mijn eerste keer dat ik dit had gedaan, een eigen keyboard maken. Ik vind het heel leuk. Ik heb er erg van genoten. Alleen het loopen, ja, dat is wel een dingetje. Je moet elke switch helemaal openmaken en dan de binnenkant, de veer, de 2 andere kanten allemaal loopen. En dat is nog wel een gedoe. Nu even een korte timelapse van aan het loopen. Uiteindelijk heeft het, denk ik, zo'n 2 uur geduurd voordat ik elke switch had geloopt. Ik had wel, wat was het? 2 had ik mogelijk niet echt helemaal goed gedaan, dus dat is weg. Ik had gelukkig wel wat meer switches gekregen dan dat in mijn keyboard moesten. Uiteindelijk, een eigen keyboard maken was wel echt een ding wat ik een keer zelf wou doen. En ik denk dat het eindresultaat ook wel heel nice is geworden. Nu dat ik al mijn switches had geloopt, kon ik eindelijk alle switches in mijn keyboard doen. 1 voor 1. Ik probeerde het zo voorzichtig mogelijk. Helaas had ik wel eentje gebogen. Omdat je moet ze precies recht doen. Precies in de 2 gaatjes. En als een pinnetje van je switch buigt, dan is het best wel vervelend. Dan denk je dat hij goed in zit, maar dan zit hij er niet goed in. Moet je hem eruit halen en dan moet je het pinnetje weer een beetje goed. Soms
doet de switch dan helemaal niet meer. Of misschien is het pinnetje afgebroken. Maar gelukkig had ik wel nog een pinnetje die gewoon werkte. Nadat ik klaar was met al mijn switches in de case te doen, kon ik beginnen aan de keycaps. En wat ik al zei, ik vind het hele mooie keycaps. Ik ben ook erg blij mee. En weet je, dit is appeltje eitje. Gewoon een paar toetsen op de switches doen. Alles paste precies. En ik hou nog steeds echt van de 60% layout. Dus daarom heb ik deze 60% case ook gekocht. Ik had hiervoor natuurlijk mijn Ducky. Die was ook 60%. Dus ook dezelfde grootte. En ik was vroeger al overgestapt van 100% naar 60%. Puur omdat ik kleiner... Ik vind het gewoon wat fijner. Het is wat chiller in de hand. En om mee te typen vind ik het ook wel wat chiller dan 60 of dan 100%. En alle F1 knoppen en de numberpads en wat dan ook bij een 100% keyboard zit. Ik gebruikte dat eigenlijk nooit. Dus daarom heb ik ook gewoon een 60% keyboard. Daarom ben ik wel blij met het overstappen van 100 naar 60%. En nu dat we eindelijk klaar zijn met de keyboard, vind ik hem echt nice eruit zien. Super nice. Hier nog even een kleine showcase van het keyboard. En daarna een soundtest.